Wie iets wilde weten van zijn of haar voorouders, kon zich zaterdag uitleven in het gemeentearchief van het gemeentehuis. De sectie genealogie van het Koninklijk Limburgs Geschied- en Oudheidkundig Genootschap hield een genealogische markt, waarbij ook het archief opengesteld was voor nieuwsgierige bezoekers en geïnteresseerden in het stamboomonderzoek. Ze zeggen wel eens het is een hobby voor senioren en gepensioneerden. Dat is helemaal niet zo. Ik ben zelf begonnen toen ik 25 was. Ik had zelfs nog geen verkering. Dat is misschien een voordeel. Maar ik ben dus begonnen in 1967 met dit onderzoek. En dat kwam door... Mijn grootmoeder had een schoenendoos vol met oude bitprentjes. En daar zaten al mijn broers en zussen van mijn grootvader en mijn grootmoeder zaten in die doos. En dan kon ik allemaal precies zien welke namen hebben ze, hoe oud zijn ze geworden enzovoorts. Dus dat is het begin geweest van mijn onderzoek. Om in die tijd de genealogie uit te pluizen was een hele opgave. De documenten waren slechts op één plek in de provincie gearchiveerd. In Limburg moet je naar Maastricht toe voor de archieven te bekijken. Dan hadden ze nog originele boeken liggen daar van al mijn voorouders. Tegenwoordig is het allemaal digitaal, de burgerlijke stand. Maar toen moest je zelfs met de trein of met de bus, met de auto naar Maastricht. Tegenwoordig is de drempel om te starten met stamboomonderzoek een stuk lager geworden. Venray heeft het voordeel dat zij alle akten hebben gedigitaliseerd. Dus zowel de doopboeken, trouwboeken van voor 1800 en de burgerlijke stand van vanaf 1798 is de burgerlijke stand ingevoerd. En die kun je dus allemaal digitaal raadplegen, thuis achter de pc zelfs. Via de website gemeentearchiefvenray.nl is het dan mogelijk veel informatie te vinden.